welkom in het stadion van Gent. We zien de mooiste truitjes van eerste klasse. Dat zien we dan wel. Waar wij dus de eerste wedstrijd van de nieuwe competitie zullen meemaken tussen Gent en de nieuwkomer SV Zulte Waregem. Voor mij was dat een groot vraagteken eigenlijk. Want de voorbereiding van de ploeg zelf was kantje boord, daar herinner ik mij om. Ik denk dat veel spelers moeten wennen aan de belangstelling die er was toen in eerste klasse. Het was eigenlijk wel een gezond uitkeken naar die eerste wedstrijd. Oh la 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 la, sergeant, ja! Toen je alleen maar die beelden zien. Ja, he. Fantastisch. Leibert, is dat een verzorgde paas? Jawel, Boussoufa! En ja, binnen. Ja. Een beetje toch ook, hè? Er zijn drie fouten. Ja, bij de lange bal moet Stefan veel korter zitten in het duel. Dus hij is te laat in principe. Die bal wordt teruggelegd. De bril is een beetje aan het zwemmen. En Pieter die draait zich weg van de bal terwijl hij naar de bal moet toedraaien. Alsjeblieft. Dan komt die bal. Dat zijn de grote jongens en hij gaat erin. Ja, lulu. Ze kunnen ook wel. Zo, content dat hij was, zeg. Het was ongelooflijk. Dan spelen we op Brugge, spelen we op Anderlecht, op Standaard. Dat was gewoon vol vertrouwen. We hadden enorm veel vertrouwen sinds die start en we waren vertrokken. En, ja, we hebben dat vertrouwen nooit meer kwijtgespeeld. Van Nieuwenhuizen. Oh! Wat een ongelooflijk mooi doelpunt van deze man. Het is 1-3 van Nieuwenhuizen. Een man die van beroep is, hou u vast, vloerder kasseilegger. Je moet dat zien, als je binnenkomt in de kleedkamer om 5 uur, dan kwam Ludwin toe met zijn werkkledij. Kwam Stefan toe in zijn kostuum. Kwam ik toe met mijn boekentas. De eerste verrassing van het nieuwe seizoen is er een van formaat. We waren net close, we waren dichte vrienden. Hè. Iedereen was hier graag. Het was hier gezellig. Als ik dat nu zie, dan komen spelers soms toe op het laatste moment. Dan na training zien ze soms vluchten naar huis toe. Terwijl dat wij met veel plezier trainen, maar dat we ook lang bleven op de club. Dat wij niet gehaast waren om naar huis te gaan. Dus wij waren hier gewoon graag. Met de vrienden, dat niveau aan, komt niet meer terug. Maar goed, we hebben het gehad. Het was de max. En, de mensen spreken ons nog altijd hier in Waregem over die jaren. Dus we gaan het niet verrap vergeten. Ja, een topwedstrijd en dat was het begin van een topseizoen voor Zulte Waregem. Had je toen gedacht, Mark, dat ze 10 jaar later gewoon een vaste waarde zouden zijn in de hoogste klasse? Nee, en ze ambiëren nog meer. En met dat nieuwe stadion in opbouw ziet dat er goed uit. Dus wat dat betreft hebben ze fantastisch goed werk geleverd, nu al 11 jaar zeker. Ja, dit is het 11e seizoen. Ja.